geslapen. Ik werd tot 9:30 wakker en om 8:30 ging onze boot. En die boot was ook erg heftig. Maar nu zijn we net naar een hostel gebracht, soort van, waar we straks weer worden opgehaald. In Ao Nang. En het was gratis. Of misschien illegaal, dat weet ik niet. Maar we hebben niet betaald in ieder geval. We zijn nu in Ao Nang namelijk en we gaan naar Khao Sok. En, want we hadden te laat de kaartjes geboekt, dus dat was een beetje vervelend. Maar nu zitten we hier, kunnen we hier 3 uur lang vertoeven in een lunchroom, die wel heel duur is, maar goed hè. En dan worden we straks opgehaald. Dit is ons lunch. Een smoothie bowl en een sinaasappelsapje en een ijskoffie in een smoothie bowl. We zijn gearriveerd in Khao Sok. We hadden problemen omdat we vrij laat waren. En toen hebben we dit hostel geboekt. Toen hadden we 1 bed in een 4-persoonskamer en 1 bed in een 2-persoonskamer. Toen had ik net leuk steenpapier schaar gewonnen. Maar die vrouw bij de receptie, die weet niks. Want die valt in voor iemand die naar een concert was of zo. Ja. Dus die gaf ons gewoon allebei die 2-persoonskamer. Dus moet je dit zien. We hebben gewoon lekker weer eigenlijk een soort hotel-vibe gaande. Dat was heel leuk. Ja, nee, mijn broek zat strak en dan moet ik altijd even squatten. Oh ja, oké. Nou. En ze zei eerst dat we naar die andere kamer moesten voor de wc. Maar toen kwam Yvonne net hier achter. Kijk, dan gaan we leuk naar buiten. Uitzichtje wel ook trouwens, zo tussen de palmbomen. Hele mooie vibe. We hebben hier gewoon een badkamer. Is het niet prachtig? Oh, ik ga ook even lekker douchen, maar we gaan eerst eten. Oh, ik zou ook even zeggen wat we morgen gaan doen trouwens. We gaan naar Khao Sok National Park en dat is dus fantastisch. Er lopen olifanten. Ik wil graag een olifant zien, maar we hebben net een olifant gezien onderweg. Maar het leek wel meer op iemands tuin of zo. Gewoon een hele grote tuin waar gewoon random 1 olifant in stond. Maar goed, het gaat denk ik heel mooi worden, dus we hebben er heel veel zin in. Goedemorgen mensen. Wij zitten nu lekker een ontbijtje te halen. Zo banana pancakes met Nutella. En daarna gaan we op stap. Het is 7:50 of zo. Dus we beginnen de dag op een markt. En dan gaan we zo door naar de rivier. De lake, dat bedoel ik. We zijn gearriveerd op ons huisje. We hebben een huisje met z'n tweeën. En echt een en al bed is het eigenlijk. Bed. En dan is dit ons uitzicht. Zien jullie dat? Oh ja, dat niet alles onder water. Het is dus echt enig. We hebben ook een badkamer zelfs. Een eigen badkamer. Kijk, gewoon een wc en een douche. Wij zijn helemaal content, toch? Ja, ik ben heel blij. Zie je het? Vreugde. Behalve, we hadden aangegeven, we moesten kiezen tussen een hike of op een bamboeding. Voor als we niet wilden hiken. En ik wil best hiken, maar ik wou niet in een grot. En Yvonne wou eigenlijk niet hiken, dus we gingen het andere doen. En nu blijkt dat we geen keuze hebben, dus we gaan hiken. En in een grot. Ja. Maar in die grot zitten dus spinnen die je aankijken. Maar ik vind dat nog niet eens het ergste. Ik wel. Ik hou gewoon niet van in de hitte wandelen. Dat vind ik prima. En er zitten vleermuizen, maar die vind ik ook niet zo erg. Die spinnen die me aankijken, dat brengt me gewoon 3 dagen terug, weet je wel. Daar krijg ik flashbacks van. Maar goed, we gaan het zien. Wij gaan zo hiken. We gaan eerst even zwemmen.
wandelen, Yvonne? Wat gaan we doen? We gaan een half uur een berg opwandelen. En we? We hebben er zin in. Nee, Oh, we walk, we don't stop. Oké, dus. Ik zit iets op mijn oor. Nou, dat is dat wel wat. Er zitten hier namelijk heel veel enge dieren. Er zitten pythons, maar die zitten hoog in de bomen, want die beheren de apenpopulatie. Kingcobra's, olifanten, tijgers. Hij zei net dat we aan het einde een olifant gingen zien, hoorde je dat? Ja, hij heeft hem even opgebeld. Hij heeft hem opgebeld, de olifant. Ja. Oh ja. Mijn GoPro is stuk, want we gaan een grot in, dus ik heb mijn echte camera niet mee. En ik ging met de GoPro filmen, maar ik heb hem opgeladen vannacht. Gisteravond deed hij het nog en nu deed hij het niet. Maar ik vermaak me prima. Ik mag alleen niet zo hard praten, want dan jagen we de dieren weg. Nou mensen, het water is hier 50 meter diep. En dat is de bovenkant van een boom. Niet een klein stukje. Thinking under the water more than 1,000 years, I think maybe it should be the coral. If you go to under the sea, the coral is like this, and then they have the many color, like the pink color, blue color, and brown color, and then they can move. We can imagine we are Nemo. After you touch already, they die. They not become the soul anymore. That's why when you go to some place, just see and learn. Don't touch it. Okay, and can see closer. This one drop the water, they become a calcium later on. You go inside. Please mind your head. Hospital too far. Eerste reactie. Van de jungle. Ik vond het enig. Ik hou normaal gesproken niet zo erg van hiken. Maar ik vond deze best prima. Ja, hè? Ja. Ik vond het leuk. Ik vond het enig. En dus. Ik heb mijn roeping gevonden, denk ik. Jongens, kijk. Olifanten. Varkens. Varkens, die man die attendeerde ons. Nou, eigenlijk onze buren er net op dat daar varkens zitten. Is dit cute? We luisteren naar het nummer van Nederland voor het Songfestival. Hij is aan het viben. We zijn hier dus aan het chillen trouwens. Mark my words, that is not gonna win. Nou, het eten. Jawel! Ik bedoel, yes! That is not gonna win. Well, maybe. It's gonna win the televote. Mark my words. Ja. He's a fish doctor. Oh, that's disgusting. Don't that look is at it. Don't look at it. It's good. It's actually not bad though. Oh, pretty good. It is? Now you just keep going eating that. Goedemorgen mensen. Het is 6:15. En het uitzicht hier is prachtig. We gaan zo op zoek naar de olifant. Ik ben heel benieuwd.
Jongens, we hebben gewoon een olifant gezien. Is die fantastisch? Een moeder en een baby. Wat vond jij van de olifanten? Ik vond de olifant de ene. Wat vind jij van de baby-olifant? Die vond ik heel cute. Die was echt heel cute. Was dat nou de eerste die we zagen? Of was het wel meteen een grote? Want het was zo ver weg en klein. Nee, de eerste die we zagen was de grote wel. Oh. Vond ze überhaupt minder groot dan ik had verwacht. Nou, ik vond ze ook heel klein. En toen kwamen we dichterbij en toen was ik van, nee, jullie zijn wel groot. Die zijn wel groot. Nee, het was wel echt heel vet. Ja, hè? Maar ik denk dat ik het vetter vind, ook zeg maar, zoals nu ben je gewoon in de jungle en je hoopt dat je een olifant tegenkomt. Dus als je tegenkomt is het een soort vreugdemomentje. Ja. Terwijl als je bijvoorbeeld gewoon naar een olifantensanctuary gaat of de dierentuin of iets, je weet gewoon dat je tegen gaat Een komen. olifant. Dat is niet leuk. Nee, want je weet gewoon je gaat een olifant tegenkomen. Maar het is veel leuker als je het gewoon in het wild ineens is van olifant. Volgens mij zei hij nog iets over dat ze de vorige week de hele tijd aan de andere kant waren. Maar nu niet meer, omdat het eten aan de bomen daar op was. En dat ze dieper het bos in waren gegaan. Dus dat hij de hele week nog geen olifant had gezien. Oh, echt? Ja. Oh, wat goed. Ja. Ik vond het ook heel vet dat je ze gewoon hoorde hoe ze die bomen omver aan het... Zeg maar, het was echt een beetje Jurassic Park vibe hoor. Ja, je hoorde inderdaad dat er nog veel meer olifanten ergens diep in dat bos liepen. Je hoorde ze gewoon bomen omver wandelen. Ja, Het was wel echt heel vet. heel cool. Ik heb genoten. Ik ook. Aanrader. Aanrader. Zeker een aanrader. Ben je klaar voor Sophie? Ja. 5 dagen zonder, dat is heel intens. Nee, eigenlijk niet. 5 dagen is 4 dagen toch? 4 nachten. Ja, 4 dagen. Oké. Doei.